Do you want to be part of this? It's up to you. Je wordt medisch getest. Er wordt ook een training gevolgd. Je zit 3 dagen op Curaçao. Ja, en dan op een gegeven moment op de dag zelf ga je de ruimte in. En ga ik dan weken de ruimte in, maanden, jaren? Nee, geen jaren. Je gaat in totaal duurt het ongeveer tussen een half uur en 3 kwartier. Check 1. Check 2. Check 3. Je vliegt naar de boven, gaat 100 kilometer de lucht in. Op die 100 kilometer ja, dan ben je officieel in de ruimte. Dan gaat het vliegtuig, wordt ook gewichtloosheid. Dan ga je draaien, ga je op de kop, zodat je echt de rondingen van de aarde kunt zien. En dan ga je weer naar beneden. Ja. Kun je die gewichtloosheid op de top, zeg maar, kun je ervaren? Dat klopt, ja, dat klopt. Ja. Ja. En dan na dik een half uur met 73.333 euro lichter sta ik weer beneden. Dat klopt, ja. Heeft dit geld ervoor over? Nee. Nee. Daar kan ik mijn kinderen jarenlang van laten studeren. Dus dat moet voorgaan. Maar dat heeft toch niks met het hele elektronica gebeuren te maken, of juist wel? Nee, eigenlijk niet. Wij verkopen hier alleen maar elektronica waar eigenlijk zo'n stekker aan zit. Ja, een ruimtereis niet. Maar nogmaals, het thema is gekkenhuis. Ja, geweldig om een ruimtereis aan te bieden. Ja, dat zie je nergens. En bij ons wel. Ja. Ja, hoe lang ben je daar? Half uurtje. Half uurtje. Nee, dan is het me nog wat te prijzig. Dus nee. Even doorsparen. Ja, nou, ja, de duur moet ook aanzienlijk langer worden voordat ik zoveel geld zou willen uitgeven.